Florisje. Hoi Floris. Hoi Floris. Was je daar? Hé, was je daar? Was je daar? Was je daar? Goed zo. De bedoeling is om een horse dog dance show te gaan op Kootwijk, op KFPS Post Cogeco kampioenschappen. Ja, hoen en hinder. In een dressuurvariant. Een soort van dressuurvariant. Dus eigenlijk hebben we het gebaseerd op het dressuur van het hinder. En we hadden bezocht wat mogelijk is om samen met een hoen en een hinder toch iets together te doen. Slaag, naast. Lift. Goed, lift. Onder. Onder. Goed zo, jongen. Het is wel vaker dien, maar wat er nooit te dien is nog nooit het hinder dan goed als je in rug kan. Dus het hinder ging alleen maar in stap heug uit een beetje draf. Ja. En het dressuurwerk van de hinder kwam nooit uit de verf. We doen eigenlijk alle 3 gangen van het hinder. De stap, de draf en de galop. En wat het hinder kent, aan seatgangen en alles, dat proberen we ook met de hoen te doen. Het ging eigenlijk gelijk heel goed. Een beetje, eerst even wat kennis maken en jonken elkaar in. Zien hoe het hinder erop reageert. Want een hinder is natuurlijk van nature wel een vluchtdier. Dus dat wist nooit wat het doet. En Floris is super enthousiast. Dus volgens mij hier die op een gegeven moment zoiets van ik wil er ook wel bij opspringen. Dat was wel heel grappig. Floris had ik echt zoiets, als er een beetje hinder staat nou dan... Ik ga alleen maar meer zijn best doen. Ja. Hij sloopt zich enorm uit. Floris is net echt traint in het dressuurwerk zelf. Meer in het freestyle verhaal. Maar het dressuur wat ik zag van een vreegje, dat er ontzettend bot zijn best. Ja. Maar dat doet er alleen maar bij ebelen. Ja? Dat doet er net stukjes, soms bij mij, maar dat er bij ebelen is, hoort er dat een stuk langer vol. Hartstikke mooi. Ja, je bent braaf. Oh, je bent zo braaf. Ja, je bent braaf. Dat is goed, heb je het envelopje? Die is ook braaf. Ja. Alles is braaf. Hij is helemaal blij. Goed zo, ja. Ja, ik denk dat we bij dat situatie nog een beetje, misschien nog even wat feller kennen. Ja, een beetje sneller. Ja. Ja, We kennen wel in het langzamer, maar ik, als het puntje op de ijs is, maar echt zo van broets en dan dat moet lukken. Hij moet sneller kennen. Oh, goed gedaan, Van. Hey, goed gedaan hoor. Volgens mij trilt het op het stuit behoorlijk in Dokkum. Ik denk het al, ja. En daar ben je hem verantwoordelijk voor? Ik denk het wel, ja. Want wat ben je hem ontwaan? Die door de noordelijke bolwerken beschoeien we op nee. En dat is in het kader van dat het hier baggeren wordt en bevaarbaar maken wordt en dat soort dingen meer. Dus dat moest wat gebeuren. En we gingen het werk opladen, dus ja, dan zullen we het uitvoeren. En hey, wat Dokkum maar zo'n telefoon gewoon iets zo in de koffiekopjes die trillen bij mij van tafel? Nee, geloof ik niet. Nee. We hadden een trillingopname bij alle wenningen. We hebben bij ons gewoon de zetten we trillingopname om scheer te voorkomen. Zodra het er boven de waardes komt, dan krijgen we een seintje van, dan mogen we het op een andere manier erin zetten. Maar we proberen de trillingen te voorkomen. Zie je mooi opstaan? Ja.
Die hoeken zitten mooi. Hoekplank is klaar. De hoekplank erin, de dingen erop en dan kunnen we er een heel eentje vooruit, net. Ja. Nou ja, verder gaan we eigenlijk weinig te melden, denk ik. Nee. Net voor, hè? Nee. Vrij rustig. Ik ben vroeger begonnen als ZZP'er in de bagger. Daar heb ik het ZZP ook nog niet voor. Maar ja, toen ben ik begonnen in de bagger. Dan heb ik wat schipper en machinist. En ja, van lieverleden, dan tref je de vrouw en dan denk je, ja, dan maar behoed, maar wat dichterbij wordt probeer je. Nou, dan ben ik weer in de wetter boven. Ik hou wat met wetter, ja. En op een gegeven moment heb je dacht van, ik begin mijn eigen bedrijf. Ja, nou, dat hiek al redelijk oud. Ik ben al een hielskop ben ik al zelfstandig. Met diverse ups en downs, hè? Dat zit er dan ook wel bij. Maar ja, ik wil eigenlijk altijd wel een beetje van mezelf rijden eigenlijk, ja. Ja. Nou ben je even maar helemaal niet graag boeten onder het werk is, maar dan mag je dus ik een soort op kantoor zitten, lijkt het mij of net? Ja, heel oneerbiedig neem ik het over als een concentratiekamp, maar ja, dan mag ik weer concentreren op andere dingen. Maar het laatste zoek op dat ding zit ik gewoon en je werkt gewoon, klaar.